Maar ja. Ho, ho. Ik duw hem die even naar honger. Oh, dat is kijk, sympathiek. Nou hebben we ze bieren, hè? Want toen zei ze er zijn er 9. Hè? Ja, dat klopt. Ik tel er nou 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, dat zien ze. Ja. En hoeveel merries zijn er drachtig? En als het goed is, zien er 4 merries drachtig. Maar wat is nou zo bijzonder aan de Exmoor pony, Hans? Dit is ook een van de voorouders van de hedendaagse huispeert, zo moest je het zeggen. Een oerpeert. Dit is een oerpeert, een van de laatste wilde voorouder die nog bestaat. Toen 1818 kwamen ze in Zuidwest-Engeland, in het gebied Exmoor, als laatste plek van Noord-Europa nog voor. En na die tijd is er in een gesloten stamboek mee verder gefokt. En daar komen deze vanaf. Kunnen we dichterbij komen? Jazeker. Ja? We moeten er niet in een rechte lijn naartoe lopen. Dat is ook leuk hier, hè? Die rondplekken. Dat is allemaal door die Exmoors gemaakt. Dan zien we allerlei zandbijtjes en zandloopkevertjes en weet ik wat die daarvan profiteren. Ik kijk ze al aan. Kijk, de zus is niet doodsbang, hè? Maar hij weet gewoon van, dit is niet wat ik zoek. Nee. En ik zei ze net een meelsnuit. Ja. Alsof ze in een bak met meel Ja, precies. gesnoept hebben. Het heeft niet veel gescheeld of ze worden voor altijd weg geweest. Hè? Dat klopt. Er zijn er eigenlijk maar 39 waar ze allemaal vanaf komen. En na de Tweede Wereldoorlog waren er nog maar 50 over in Engeland. De rest was allemaal opgegeten. Mensen hadden wat angers aan de kop dan de Exmoor pony te behaaien. Hè. Na de Tweede Wereldoorlog toen hebben ze gekeken wat hebben we nog. En door mij zien ze gelukkig doorgegaan met fokken in Engeland. De Exmoor Pony Society. We kunnen er naartoe lopen en gewoon zitten, kijken of ze naar ons toe komen. Dat is misschien leuk, hè? Ja. Kom maar, jongens. Kom. Kom maar. Kom maar. Van ponies en peert wordt echt gezag. Die zijn ideaal voor echt als ze bloemen wils. En de dierlijke mest wat ze produceren, komen ook weer heel veel vliegen op af. En mestkevers. Er komen ook weer allerlei vogeltjes op af. Ja, dus het is een gans verhaal eigenlijk, hè. Kijk, en nou is de grote chef het stralende middelpunt. Ja, zeker. Kijk, en ik heb een van zijn zoontjes. Loop even naar hem toe. Het heeft 3 zoontjes lopen en een dochter. Die dochter moet binnenkort een keer uit, die gaat naar het schuitwater. En die zoontjes, als er mensen zien die ze willen hebben, bij deze, kijk, dan rollen ze zich. Hè? En dat is goed voor de vakverzorging, maar ook om dat terreintje door open te haaien. We willen juist die diversiteit in het landschap. Waarom is het voor dik als bioloog zo belangrijk dat aangetoond wordt dat dit eigenlijk de voorloper van alle peert is? Dan hebben we dus een uitgestorven, gewaande, unieke diersoort. Een Nederlandse diersoort die bestaat. En we niet over zo'n klein biertje, maar over een biertje van 300-400 kilo. Ja. En als die uitsterft, dan is dat toch wel jammer. Dat vind ik net zo jammer als dat de orang-oetan zou uitsterven. En omdat er nog maar 3000 zien wereldwijd, zeggen wij, dan moet je gewoon zorgen dat er meer komen. En voor ons is het ook een argument om tegen natuurbeheerders te zeggen van kies nou in godsnaam voor de Exmoor pony en niet voor een of ander peertje wat we zo weer kunnen creëren. Wat zien die twee er nou aan doen? Ja, die poetsen elkaar, hè. In het Engels zeggen ze mutual grooming. Mutual En in het Limburg zeggen ze, als de jeukens moesten kratsen. Hè? Joetse, Jaatse, gekke fratsen. Dat is de nette versie. Ja.